Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een grote aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Ja, beste kijkers van Omroep ZVL, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Ja, we zijn tegenwoordig in heel Zeeuws-Vlaanderen te zien en onze tafel staat vandaag in het Eetcafé De Vliegende Hollander in Oud-Terneuzen. En wie zit er bij mij aan tafel? Het is niemand minder dan Koenraad van Damme. En wij gaan het hebben over poppentheater. Ja. Ik wist niet eens dat er in Zeeuws-Vlaanderen iemand was met een poppentheater. Maar je bent hier. Heel graag zelfs. Ja, Koenraad, even over jou persoonlijk. Ja. Jij woont in Heikant. Ja. Hoe Nou, poppentheater in Heikant, vertel hoe dat gekomen is. Oké, ik ben een aangespoelde Belg. Oké, Bij hoogtij ben ik blijven plakken in Heikant. Voor de rust, de stilte, de horizon en het landschap. Ook de sfeer. Wat is er zo bijzonder aan Heikant, specifiek daar? Er is ongelooflijk veel aan het broeden in Heikant. Oké. En ik maak daar graag deel van uit. Ja. Jij bent oorzaak van het gebroed. Dat weet ik niet. Maar vanuit België heb ik ongeveer 35 jaar poppenkastervaring meegenomen. En het is de eerste keer in 40 jaar dat ik een eigen atelier heb waar ik alles kan laten liggen. Aha, Ja. die niet steeds op hoeft te ruimen. Voilà, behalve het stof natuurlijk. Maar de projecten die gerealiseerd zijn, vinden een bodem om nieuwe dingen te gaan doen met poppentheater. Dan bedoel ik niet Klaassen en Katrijn. Oh ja, Nee. niet de poppenkast van Nee. op de basisschool en op de... Nee, ik wil poëzie brengen en metaforen, zowel voor bedrijven als scholen als verenigingen, door middel van poppen. Neem ons eerst eens mee naar, jij noemt die, wat zei je, 35 jaar? Ja. Ervaring met poppentheater in België. Neem ons eens mee naar het begin daarvan. Waar is jouw fascinatie of jouw interesse voor poppen begonnen? Mijn grootouders baten in Puttenkapelle een vakantiedomein uit, waar om de 10 dagen ongeveer 300 kinderen aankwamen voor 10 dagen bosklassen. En daar kwam dan 1 avond in de week een poppentheater spelen. Dus het eerste jaar zat ik te kijken. Het tweede jaar keek ik op de gaanderij hoe je dat deed. En het derde jaar gaf ik de poppen aan. En wat was dat? Wat was dat dan met poppentheater? Want het is niet bij iedereen denk ik dat hij misschien die fascinatie meteen, of dat daar zoiets, ja, toch blijkbaar iets raakt wat je zo... De magie. Oké. De magie van verbeelding, de magie van suggestie en de magie wat in je eigen brein ontstaat als je daarnaar kijkt en in het verhaal meegezogen wordt. Weet je nog wat voor een soort verhaal of wat voor een soort voorstelling dat was toen de eerste keer? Ja, melke, melke, mol, karditsel, karditsel, kardol. Twee poppetjes die het melkgebruik moesten promoten bij de jongeren. En dan kreeg je ook melkflesjes op school. Ja. Dus die het was echt bijna een soort reclamecampagne. Al veel erger, indoctrinatie. Ja. Maar jij zei het derde jaar, stond ik het zelf te doen? Nee, ik gaf de poppen aan. Dus ondertussen kenden ze mij al, want die kwamen er elk jaar. En die wisten ook, geef maar die aan, en dan dat effectje en dan dit en dat. Ja. Dus dat was de basis. En dan zelf beginnen experimenteren met kleine handpopjes in de poppenkast en verhaaltjes vertellen. Want even hoort bij het spelen van het poppentheater ook eigenlijk altijd dat je zelf je poppen maakt? Of hoeft dat niet? Of is dat gebruikelijk? Als je je poppen zelf maakt, dan ga je nadenken over welk karakter heeft die pop. Wat moet die kunnen? Mm-hmm. Wat is zijn rol in dit verhaal of in die metafoor? En dan ga je dat daar naartoe gaan creëren. Mm-hmm. Als ik een pop bestel bij iemand bijvoorbeeld, doe ik niet meer, maar vroeger wel. Dan geef je aan van ik moet dat karakter hebben, ik moet die kleuren en die toestanden. Maar dan speel je met een pop die iemand anders voor jou gemaakt heeft. Mm-hmm. En dat vraagt een extra inspanning om die te gaan bezielen. Ja, dan moet je dan een beetje gaan forceren naar de functionaliteit van de pop toe. Ja, eigenlijk. als je het zelf maakt,
dan zit die ziel er al in. Die TLC, Tender Loving Care, zit al in het geheel. Hoe krijg je dan een ziel? Want een pop, ja, natuurlijk, het zijn materialen, het is hout. Het is hout. Hoe krijg je dan die ziel in een pop? Wat is daar de truc voor? Nou, de truc bestaat uit 3 dingen. 1, je pop moet anatomisch perfect bewegen, dus mag niks blijven haperen. Alles moet heel functioneel bewegen. Je speelkruis moet daarop aangepast zijn. 2, de mond van je pop is altijd een klein beetje open, zodat hij kan ademen. Want als een pop niet ademt en je speelt daarmee, dan blijft het een object voor de toeschouwer en kan de toeschouwer geen verbinding maken. Dat is de ziel van een pop. En dan de kleding en hoe je hem schildert en hoe je karakter vorm geeft, maakt dan dat de bezieling van die pop invulling krijgt. En dan heb je het publiek zo mee. Heb jij een bepaalde... We hebben hier nu een pop liggen. Ja. Het is vast niet de enige pop die jij hebt, denk ik, Koenraad. Nee. Heb je een bepaalde stijl? Of zijn er... Waar is jouw poppencollectie uit opgebouwd? Is dat een familie? Is dat een allegaartje van allerlei soorten figuren? Hoe zit dat in elkaar? Ja, kijk, als mens evolueer je. Hè? Dus als ambachtsman, de eerste gutssteken die ik doe, lijken geenszins meer op wat ik nu met gutsen doe. Dus je poppen evolueren ook, je technieken evolueren, je drempels evolueren, dus dat groeit allemaal. Ik ben begonnen met handpoppen, papier-maché. En dat is... Dat zijn gewoon... Het hoofd is een pop. Het hoofd, je steekt het hoofd op de vinger en met de twee, of je doet het zo, en op die manier, ga je handpoppenkast spelen. Jan Klaassen, Katrijn-achtig. Dus het is die toestanden. Gaandeweg is mijn fascinatie voor handpoppen blijft nog altijd bestaan. Maar ik heb het ongelooflijk genoegen gehad om 15 jaar lang met een handpoppentheater elk weekend in verenigingen, feestjes, noem maar op, poppenkast te gaan spelen. Dan leer je de discipline van sleuren, opzetten, spelen, afbreken, wegbergen en dat elke week opnieuw. En wat voor soort verhalen of wat voor soort dingen? Tijl en de 4 azen. Tijl Uilenspiegel, een Vlaamse held, moet om de prinses te bevrijden 4 azen vinden. En die zijn verborgen op verschillende plekken. En dan moet hij dan gaan vinden en het publiek doet mee. En, dus heel veel interactie met de zaal. Ja, heel interactie met de zaal. Waar zit hij dan? Naar dat interactieve gebeuren in een heel kort met publiek spelen, is geëvolueerd naar iets poëtisch brengen, waarbij het publiek als toeschouwer gewoon absorbeert. Er is bijna geen interactie meer. Maar de interactie zit hem net in het heel fijn maken van de poppen, de bewegingen, belichting, techniek, al die dingen. En de techniciteit van de poppen wordt ook steeds voor mij dan interessanter om het zo simpel mogelijk te houden, maar zoveel mogelijk te laten doen. Ja, want jij doet dat dus ook allebei. Je hebt eigenlijk het creatieve gedeelte van het scheppen van zo'n pop en dan moet hij eruit zien, wat moet hij kunnen, hè, dat het dient in het verhaal of wat je ermee wil doen. Maar er zit er dus ook een technische component aan. Het moet allemaal goed functioneren, het moet allemaal kloppen. Jawel. Ben je daar voor opgeleid? Hoe zoek je YouTube-filmpjes op? Hoe kom je aan die kennis om ervoor te zorgen dat die pop precies doet wat jij in je hoofd hebt, wat hij moet kunnen, wat hij moet doen? Ja. In mijn zeer gevuld leven heb ik het ongelooflijk genoegen gehad om vrouw Eicher te ontmoeten van het Salzburger Marionettentheater. Die brengen enkel en alleen opera's. En operettes, sorry. Die dingen. Maar die hebben een crew van ongeveer 24 mensen die daar fulltime mee bezig zijn. Maar die brengen operettes met poppen? Enkel met poppen. 1 pop is gemakkelijk €20.000.
bedoel, de afwerking is met brokaat, er zijn 3 of 4 mensen die alleen maar met de kostuums bezig zijn. De poppen worden bediend aan draadjes van 4, 5 meter lang op een brug. Ja. Er is techniek. Ik denk aan de scène uit The Sound of Music van The Lonely Goat. Toch, hè? Nou, The Lonely Goater is heel simpel daartegenover. Ah ja, oké. Ja. Ja, dat zie ik dan. Dat Dat is echt professioneel. Dus ik heb daar een paar keer mogen en meehelpen en meedraaien en kijken en doen. En daar is mijn fascinatie voor de balans tussen speler en pop. Want een marionet hangt aan draadjes. En daar is alles balans. Dus als zo'n draadje 5 meter lang is en ik doe aan het speelkruis een kleine beweging, doe dit, dan doet de pop dat. Ja. Dus ik moet het heel beheerst gaan doen. Hele kleine bewegingen hebben, dat heeft uiteindelijk een groot... Dus je leert werken met balans, evenwicht, harmonie. Je stemt alles af op de muziek, op het spel. Dat vraagt ongelooflijk veel oefening. Maar dat ben ik gaan doen door mijn eigen poppen te creëren en speelkruisen te gaan zoeken van hoe kan ik met 1 hand zoveel mogelijk rendement hebben in de bewegingen van mijn pop met zo weinig mogelijk inspanning in mijn hand. En waarom dat ziet er mooier uit? Of waarom wil je zo min mogelijk? Een marionet in 1 hand bespelen en dat alles van bewegingen laten doen is 1 ding. Maar vaak in verhalen heb je altijd een tegenspeler nodig. En je hebt geen 2 handen vrij om bijvoorbeeld extra die handen te doen of een extra beweging. Dus je moet het zoeken hoe je het gaat doen met 1 hand. Zodat je tegenspel kan... Zodat je een verhaal kunt creëren en een poëzie kunt maken. Ja. Je noemt die eerste ontmoeting eigenlijk met poppenspel. Je noemt een aantal bijzondere mensen die je ontmoet hebt. Ja. Neem ons dan eens mee naar de periode dat je in Heikant neerstrijkt. Waar was je dan in je poppenspelcarrière? Waar ergens zat je? Ik zat toen in een opbergruimte. Met heel veel bakjes en valiesjes en toestanden en heel veel ideeën. Maar onder het stof. Dus het was even, je deed even niks? Even niks. Het leven gaat soms bizarre wegen. Ja. Maar ik maak nu ruimte en tijd om daar echt in te gaan investeren. Om producties te maken, er staat er eentje op stapel. Om hiermee professioneel aan de slag te gaan. Ja, je zegt je maakt ruimte. Ik ben bij jou in je atelier geweest. Toevallig, je hebt ook voor jezelf een fysieke plek gemaakt. Ja. Toch? Plek genoeg. Alle materiaal wat je nodig hebt om... Alles binnen 25 vierkante meter. Het staat vol, je hebt het gezien. Ja, maar is deze plek dan ook voor het eerst dat je voor jezelf zo'n plek hebt om... Ja. Dat had je nodig om weer... Vroeger was het in de garage of in het tuinhuis. Of ergens in een hoekje of ergens. En altijd alles wegbergen. Dus je was meer bezig met opruimen dan creëren. Ja. Nu kan ik mijn creaties de tijd geven om tot stand te komen. En die kwaliteit moet in alle lagen, zowel techniek, poppen, decor, de set waarmee je opkomt, belichting, moet doorspelen op alle lagen. Want je hebt het over het maken van poppen en de techniek en alles, maar je hebt het nu eigenlijk over hele producties. Ik ben nu op dit moment een productie aan het maken naar aanleiding van een dame die ik een paar jaar geleden ontmoet heb. Die heeft op zolder bij haar ouders een schriftje teruggevonden waarin ze een droom die 3 dagen na elkaar terugkwam, van haar moeder moest opschrijven. Dus 3 jaar geleden heeft ze dat schriftje teruggevonden, heeft daar een boek over gemaakt, gepubliceerd. En we gaan dit verhaal nu heel poëtisch met zijden poppen vormgeven. En in een notendop, wat is het verhaal? Wat de verdwenen prinses.
De verdwenen prinses. De verdwenen prinses. Een prins ontmoet op een van zijn tochten een prinses die heel verdrietig is en die verdwijnt in de mist. En iemand anders probeert haar plaats in te nemen en het hoofdpersonage gaat dat verhinderen. Ah, ja. Dat is het verhaal. Jij noemt een zijdepop. Is dat een bijzonder soort pop? Heb je daar ervaring mee of is dat voor jou een nieuw iets? Nee. Zijde. Ik ben nogal gefascineerd door Japan. Bunraku, dat zijn poppen die door 3 spelers worden bediend. De armen, de benen, het lijf en het hoofd. Maar die zijden stoffen zijn zo fascinerend omdat die heel vloeiend bewegen en heel suggestief zijn. Dus ik wil die popjes in die dromerige sfeer houden, de verdwenen prinses, een sprookje. En voor mij is zijde de meest aangewezen textuur om dat sprookjesachtige te ondersteunen. Ja. Het is een hele je noemt een schrijver eigenlijk. Ja. Ga je dat allemaal alleen doen? Die productie neerzetten of werk je met een team? Of hoe Kijk, gaat dat vorm krijgen? Tot op vandaag heb ik alles alleen gedaan. Ik kom nu op een punt waar ik samenwerkingen zoek. Ja. Ik zoek een regisseur, iemand die buiten mijn expertise om, advies kan geven op hoe je dat dan brengt. Ik zoek iemand... Dus dat hoeft niet iemand te zijn die verstand heeft dus van de poppen? Nou, het speelt... Maar die naar het totaalplaatje kijkt, Ja. naar het, en wat het communiceert Ja. en hoe... Ja, precies. Ik zoek iemand die klank en licht kan doen. Want dat deed ik allemaal alleen, weet je wel, 1 pop in de hand en dan heel veel een knopje. Ja. En dan, Ja, ik snap het. je kent het, hè. Ja. Maar dit kan niet meer. Nee. Als ik die kwaliteit wil brengen, moet ik naar samenwerkingen gaan. Ja. Dus ik zoek een regisseur, ik zoek een klank- en lichtman, ik zoek iemand die public relations kan doen. Ik zoek samenwerking. Is dat dan bij deze ook een warme oproep? Dit is een hele warme oproep waar je aan kunt verbranden. En wat is het voor jou persoonlijk? Je bent nog volop aan het creëren natuurlijk. Heb je wel een tijdspad in je hoofd? Wanneer moet dit allemaal gaan plaatsvinden? Kijk, zo'n verhaal brengen als poppenkast vraagt een bepaalde setting. Ik moet een bepaald soort podium bouwen die ik op verplaatsing opnieuw kan opbouwen en altijd dezelfde kwaliteit kan geven. Ja. Dus daar ben ik mee bezig. Decor moet gebouwd worden, de poppen moeten gemaakt worden, de regisseur moet betaald worden, de klank- en lichtman bijvoorbeeld. Ja, er komt een heel kostenplaatje bij. Ik ben nu op zoek naar fondsen. Hoe kan of welke verenigingen kunnen mij helpen om dit project te bekostigen? Maar dat is maar de aanzet. Want heel graag zou ik mensen in Zeeuws-Vlaanderen warm willen maken om dit ambacht te leren. Ik wil mijn kennis doorgeven. Ik wil mijn kunde zien groeien en enthousiasme in andere kleine projectjes door mensen die het mee willen helpen dragen. Ja, dat is een mooie, een nobel streven, laten we het zo zeggen. Want het is vrij onbekend, denk ik. Ik merk in Zeeuws-Vlaanderen dat, behalve Jan Klaassen en Katrijn, maar poppenspel op dit niveau niet gekend is. Nou, met dit gesprek in ieder geval denk ik een mooie aanzet. Hè? Met een kennismaking en een warme oproep in ieder geval. Laten we als mensen kijken, hoe kunnen ze jou bereiken? Die denken, ik wil wel samenwerken, ik wil wel meedenken. Mag ik de website Dat mag je vermelden, we zullen dat ook onder in beeld even vermelden. De website is zensei.eu, dus Z-E-N-S-E-I, of Theater Poppen. Tik dit in en je komt automatisch op de website bij Koenraad van Damme. Stel maar die vraag. Dankjewel voor je mooie verhaal, voor je mooie poppen en we zijn heel benieuwd wat de toekomst gaat brengen. Ik ook. De mensen thuis, heel erg bedankt voor het kijken weer en graag de volgende keer bij Aan Tafel van Omroep ZVL. Tot ziens.